Vandaag gaan we even de twee grote verschillen uitleggen omtrent een rotatielezer en onze Procross lijnlezer. De namen zeggen het eigenlijk al, een rotatie, dat is een lezer die eigenlijk roteert. Het voordeel van een rotatielezer is dat hij heel groot bereik heeft. In dit geval gaan we naar een kleine 600 meter. Een lijnlezer daarentegen heeft vaak een kleiner bereik en er wordt meer binnen gebruikt. Alhoewel onze Procross een heel groot verschil maakt in de markt. De Procross kan naar een bereik van 400 meter, dus dat komt heel goed in de buurt van een rotatielezer. De Procross zelf heeft ook een mooie toegevoegde functie. Dat zijn verticale lijnen, iets wat je terugvindt in lijnlezers en 9 van de 10 niet met rotatielezers. Een rotatielezer kan wel verticaal door hem op zijn statiefvoorziening of op zijn zij te zetten. Het nadeel in dit verhaal is natuurlijk wel dat je tegelijkertijd je hoogte kwijt bent. Dus wil je twee functies in één hebben om een hoogte uit te zetten en haaks en hoeken, dan kan je dat niet meer doen met een rotatielezer. Dit is nu de Para DS. De Para DS, de DS staat voor digitale sloop. Dus we kunnen met onze afstandsbediening het toestel gaan doen hellen en ook weten hoeveel helling dat die heeft. Dat is natuurlijk wel uniek in de markt, aangezien een Para DS voorzien is met die digitale sloop op de afstandsbediening. 9 van de 10 heb je alleen die functionaliteiten op het scherm. En deze combinatie is het ideaal dat je op lange afstand toch het toestel kan gaan bedienen. In het verhaal van een Procross hebben wij hier ook een afstandsbediening bij uiteraard. En de Procross afstandsbediening laat ook toe dat je een digitale helling kunt doen. En dat is natuurlijk een heel groot voordeel, iets wat je normaal alleen met een rotatielezer doet. Dit toestel kan dus een dubbele helling, beide assen 5,25%. Dus dat is evenaardig als een rotatielezer. Ook de nauwkeurigheid is een heel belangrijk feit als je op zulke lange afstanden gaat werken. Een rotatielezer heeft een nauwkeurigheid van 1 mm op 10 meter. En onze Procross heeft identiek hetzelfde. 1 mm over die 10 meter. Dus dat is ook heel erg nauwkeurig. Dus het zit goed in diezelfde vaarwater. Alleen, je hebt toch wel wat extra voordelen met een Procross. Zoals je ziet heb je hier je haakse lijnen. Het voordeel van die haakse lijnen is dat je heel gemakkelijk haakse hoeken kan uitzetten. Hier betonnetje. Eventueel omheiningen in rechte lijn en tegelijkertijd in helling. Dat is het voordeel met een lijnlezer te kunnen werken. Nou, dan zou je zeggen, ja leuk, maar een lijnlezer is zichtbaar. Maar werkt dan ook met een ontvanger? Uiteraard, onze Quattro MM laat het dus toe dat je naar die 400 meter toe gaat. En zo kan je 200 meter linksom als rechtsom je lijn gaan ontvangen. Nu, met een afstandsbediening kunnen we dat toestel dus doen hellen, zowel manueel als dus digitaal, zoals ik net al aangaf. En dat is dus wel uniek in de markt, waardoor je dus eigenlijk het grondwerk met een lijnlezer kunt doen. Nu, dan hoor ik al heel wat mensen zeggen, ja dat is leuk, maar een rotatielezer, daar werk ik mee buiten en dus heeft hij ook een hoge IP-waarde. Dat klopt, onze rotatielezers hebben een mooie IP-waarde, maar de Procross evenaart dat ook. We hebben hier ook een IP-waarde van 66. En dat maakt dus een heel groot verschil in de markt. De meesten neigen altijd naar een rotatielezer, terwijl ze niet weten van het bestaan van een Procross. De Procross is dus een uniek toestel dat uw werkzaamheden eigenlijk alleen maar gemakkelijker gaat maken.